Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. In de Zoutenstraat in Hulst is een houten schuur in vlammen opgegaan. De brandweer kon voorkomen dat het vuur oversloeg naar de naastgelegen woning. Bij de brand kwam veel rook vrij en daarom werden omstanders weggestuurd. Voor zover bekend raakte niemand gewond. Na 1,5 uur werd het sein brandmeester gegeven. Waarom een auto kopen als je voor €3,45 per uur ook een deelauto kunt huren? Veel beter voor het milieu. De provincie heeft daarom nu al 21 deelauto's beschikbaar voor ambtenaren en andere Zeeuwen. Je ziet dat heel veel mensen, zeker in de binnenstad, die willen geen auto. Problemen in verband met het parkeren. Andere mensen zeggen ik wil geen tweede auto, maar af en toe heb ik wel een tweede autootje nodig. Dus die kunnen dan gebruik maken van deze deelauto. Het is zo'n succes dat de provincie wil uitbreiden. De verhuur gaat via de stichting Onze Auto. Je koopt van tevoren rijtegoed, net als beltegoed voor je telefoon. En hoe meer rijtegoed je koopt, hoe goedkoper het wordt. Maar een paar euro per uur dus. Toch aarzelen Zeeuwen. Mantelzorg heel belangrijk is en je gewoon her en der steeds ergens naartoe moet, dan is een eigen auto eigenlijk een prioriteit zelfs. Ik ben gehecht aan mijn privacy. Dus ik heb liever een eigen auto. Vroeger was een auto een beetje een statussymbool, hè? Ja, maar dat is bij de nieuwe generatie al lang niet meer. Vroeger dan moest je eigenlijk wel een auto kopen zodra je rijbewijs had. Daar was je trots op. Tegenwoordig gaat het gewoon om het delen en niet om het bezitten. Dus ik wil een auto gebruiken als ik hem nodig heb, maar niet per se een eigen auto hebben. In Wissekerke konden wandelaars vandaag toch nog meedoen met de jaarlijkse toertocht. Die stond eigenlijk vorige week gepland. Toen zijn we helemaal verregend. En toen was het op een gegeven moment naar het weerbericht kijken. En toen zag ik dat ze dit weekend goed weer afgaven. Dus ik heb aan alle vrijwilligers gevraagd, jongens, wat doen we? Schuiven we een weekje door en proberen het volgende week nog een keer. Was het lastig om het te verzetten? Het was niet lastig om te verzetten, want zoals ik zei, de vrijwilligers die waren allemaal bereid om vandaag weer een keer vroeg uit bed te komen. En de gemeente heeft meegewerkt met de vergunning. En die hebben dat ook heel snel kunnen regelen. Dus ja, eigenlijk fantastisch. Het was een succes, want zo'n 300 wandelaars kwamen opdagen. Heerlijk, heerlijk. Het is gewoon warm. Alles kan er eigenlijk. Je handschoenen uit, muts af. Maar laat de muts maar even zitten. Ja, echt complimenten met alle vrijwilligers en alle voorzieningen die ze weer hebben getroffen. Dus superleuk dat het kon. We hebben afstanden van 6,5, 10,5 en 19,5 dit jaar. En onderweg hebben we 3 posten waar ze allemaal wat kunnen drinken. En een stukje ontbijtkoek of een banaantje. Een glaasje bouillon of een bakje chocomel, weet je wel. En ja, dat vinden ze allemaal. Het is gewoon gezellig ook onderweg. Want iedereen komt elkaar weer tegen in het nieuwe jaar. Even een nieuwjaar wensen. Dus dat is ja, perfect. Ik ben kapot. Naar de kloten. Voor de tweede week op rij trekt hij bekijks bij Neeltje Jans, de Pacifische parelduiker. En ook al loop je het risico de vogel te missen, toch zijn er opnieuw spotters vanuit heel Nederland en België de auto ingestapt om het dier te bewonderen. Gelukkig zit hij er nog. Super gaaf. Ja, perfecte dag zo. Ja. Er komt wel wat geluk bij het vogelspotten kijken, want de parelduiker verstopt zich zo nu en dan. Hij is altijd te duiken en je weet niet waar hij zal uitkomen. En zo je ziet voor 1-10 seconden en dan weg en dan je probeert terug te zoeken. En als je de vogel dan aan je lijstje toe kan voegen, duikt de volgende alweer op. Onderweg krijg je appjes vanuit Leiden, vanuit de appgroep, dat er een heel snavelduiker is gespot bij Warmond. Wordt zelden gespot in Nederland. Dus ja, die zien wij nu niet. Wat nu? Wat nu? Ik hoop dat hij gaat overnachten daar en dan morgenochtend vroeg op pad om dan nog een poging te wagen. De dag begon wisselend bewolkt met periodezon. Later in de ochtend nam de bewolking toe en viel er af en toe een lichte bui. Ook kon het plaatselijk erg glad zijn. In de middag bleef het wisselvallig met afwisseling van zon, wolken en lokaal een bui. De maximumtemperaturen lagen vandaag rond de 5 à 6 graden met een zwakke noordwestenwind.
Vanavond en vannacht blijft het op de meeste plekken droog. De minimumtemperaturen dalen dan naar zo'n -1 à -2 graden. Ook kan er lokaal mist ontstaan. De wind waait zwak vanuit het zuidwesten. Morgen zien we opnieuw een afwisseling tussen bewolking en zonnige perioden. In de ochtend is er lokaal ook kans op mist. De maximumtemperaturen liggen morgen rond de 3 graden. De wind die waait matig vanuit het zuidwesten. Dan alvast een vooruitblik op volgende week. We verwachten een mix van wolken en zon. En in de loop van de week zullen de temperaturen oplopen naar zo'n maximaal 8 graden. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Volg ons ook via onze site en de app om op de hoogte te blijven van het allerlaatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.